Geen koekje meer voor deze band van de middag in de Heksenhut, maar een zelfsmakke smoothie. Het jet al een jaar bij de nieuwe insteek van de Ljouter opvangorganisatie. De band krijgen zo min mogelijk zout, suikers en vetten, maar vooral groente, fruit en volkoren ballen. Maar de wol zonder hagelslag. We willen met z'n allen wat het beste is voor kinderen, maar we realiseren ons steeds meer dat we kinderen daar geen dienst mee bewijzen. En dat ze geconfronteerd zullen worden later met overgewicht of met de ziektes die daarmee te maken hebben. En wij vinden dat wij een verantwoordelijkheid hebben om kinderen gewoon vooral veel variatie aan eten aan te bieden, maar geen slechte dingen. Lekker! Ja, wat zit er allemaal in? Bananen, appel en kiwi en druiven. Maar had je nu niet liever een lekker koekje of zo gehad? Maakt niet zoveel uit. Dus als je nou moest kiezen tussen dit of een koekje, wat zou je dan kiezen? Een koekje volgens mij. De tractatie voor de jidje wordt van 1 april al afgeschaft. De jidje wordt ook gewoon vierd, maar zonder dat de band wat meenemen voor de oren. Soms kwamen er gewoon hele zakken snoep. Voor elk kind een grote zak met verschillend snoep en een cadeautje. En er kwamen ook zakken chips. En er kwam van alles binnen. En het is heel lastig om te zeggen tegen de ene, nee, dat willen we niet. Alle ouders zijn intussen op de hichte steld. Voor haar wordt er nog een informatie houden. En Skel verwacht het net dat dit na je zonder beleerd bandkostje zal.